Ja, dan maak ik ons op voor een nu al legendarisch interview met de enige echte Clara Zuurbier, geboren Prumpeler uit Blijerheide Centrum, oftewel het alter ego van Jacques Vinders, hoe met haar al jarenlang op de bühne staat. En Clara heeft een nieuwe cd uit. Nou, voor die paar lui die nog niet weten wie Clara precies is, even een kleine impressie van de hoogtepunten uit de carrière van het Clara. Laatst, moet ik u vertellen, het heeft me zo leid, de jeugd tegenwoordig, die hebben toch ganze trauma in de kop. Laatst zo ze bij mij op de stoep, zo ze twee jongens neven, huur ik weer een te de andere zet. En heb je al een seks gehad? Nee, zet de andere ik nog niet, zet de andere ik ook nog niet, maar ik denk dat ik volgende week donderdag begin. Zet de ene, hoezo, volgende week donderdag? Ja, zet dan word ik misdienaar. Is bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me. Oh, daar zit ik toch op dat stoeltje. Had ik dat tellertje met dat sensor. Had ik daar al neer die Werbling sensor op dat ding kwam. Ja, ik ken je schon. Wat heb je gedaan? Zou ik dat immer waar? Groot of klein? Jetzt kunnen ze eerder gaan en zeggen, oh, kunnen de moes van de rabbie zeggen, oh, mevrouw, het spijt me, ik was niet vlot genoeg. Ik zei, du hast mir geen mulder op de dekkel gelaten. Ja, en het Clara is hier. Clara, welkom. Hallo. Ja, de volgende stap zal wel de Ziggo Dome, denk ik, zijn, of niet? Wat, hè? Oh, ahoy, zeg het maar. Wat is dat? Ja, voor op te treden. Is dat weer bij de Rode Hal? Ja, bijna net zo groot. Ja, dat vraag ik. Nee, ik ben ja nu hey. Dit is toch het hoogtepunt van mijn carrière. Hey, dat ik nu bij u ben en dat ik met Petje daar zit. Ja, van Petje best wel fan. Ja, Petje ben ik fan. We houden al vroeger die lange maanden nog. Och, dat was allemaal leuk. Met zo'n andere vrouw erbij. Hadden die al eens een brief geschreven als ze met mij als presentateur? Oh, dat heb ik nooit gekregen. Nee, de grootste fanmail natuurlijk. Oh, heerlijk. Ja, Clara, welkom nogmaals. Dag, ja, jong. Al jarenlang een vaste waarde op de bühne. Ja. Voor alle lui die die niet zouden kennen, kan ze zichzelf misschien nog heel even kort introduceren? Wie ik ben? Ja. Clara Zuurbier, geboren Prumpeler. En ik woon dan in Kircher Centrum boven het feestgeschäft. Misschien kennen dat nog een beetje ruiken. Maar dit is gewoon heel leuk. Maar ik ben gewoon een alleenige vrouw die op zoek is naar het geluk in het leven. Oh. Ja. En weet je, ik kijk gewoon naar me heen. Ik vind alles eigenlijk leuk wat ik zie. En ik geniet eigenlijk van alles wat ik tegenkom. En nu geniet ik van u twee. Op de bühne gegarandeerd humor, af en toe ook een beetje platte humor, toch? Nee, ja, dat wat platte humor. Ik geloof, du moet eens komen kijken. Weet je, wat is nu platte humor? Platte humor is wat die Hollander op de televisie vertellen. Kijk van die vies dingen, maar nee, ik kijk gewoon en wat ik zie, dat zag ik. Ik denk daar niet bij na. Daar hoeft ze er niet bij alles na te denken. Maar kijk, alles wat er uit het hart kunt, kan nooit verkeerd. Kijk wie der mich aankijkt. De versteekt het wel aan. Nee, ik ben gewoon geboeid in Loes. Nee, maar ze heeft natuurlijk wel gelijk. Want dat is ook zo. Als je gewoon alleen maar observeert. En is dat toevallig grappig? Ik zag wat ik zie. Ja. En wat ik gehoord heb, ik had het ook maar van anderen gehoord. En dan vertel ik dat, ja. En dan kijken jullie, die kijken duks en ze denken, wat zij dat Clara dan doen. Maar ja, wanneer ik het niet zag, dan zei dat toch jeng, hè? Ik moet zeggen, ik denk af en toe ook, wat zei ze nu? Maar dat is meer omdat je het niet verstaat. Ja, want, Clara, maar wat zou dat nu alleen dat du mich niet versteest, jong? Ja, Patrick heeft wel een punt. Zou het niet handiger zijn geweest als ze niet zo heel erg Kirchreutsch voor geboren, maar bijvoorbeeld in Zittert of in Remunje of zo? Nee, daar ben ik geholpen. Nee, daar ben je geholpen, wenn ze Zittert of Remunje. Die kan wel ietsje meer verstaanbaarder voor de rest van de provincie. Nee, die kallen Hollands. Ja? Kijk, vind je dat al Hollands, ja? Nee, maar luister, taal, Kirchreutsch plat is niet moeilijk. Ik Kirchreutsch zelf kan 50.000 lui Kirchreutsch plat. En wenn het Kirchreutsch verstangen wordt, kan het toch niet moeilijk zijn, waar? Oké, punt gemaakt. Ja. Laten we even luisteren naar een klein stukje van een nieuwe cd. Het liedje, de cd het moest zeggen dansen en walsen. En zoals de titelsong eigenlijk het dansen, daar hebben we een klein fragmentje uit gehoord. Gemocht naar harte is het woord? Ja. Oh. De première op televisie. Nee. Ja, Brad. Oh, hij is zo Patrick gemaakt. Nice. Oh jee.
nooit meer op aard terug. Leuk, waar? Ja jongens, dus voldoende. Arends aan denkt dat het zie niet je dat dadelijk... dat ik ja. begin te komen, ja. Ja. Dus je krijgt gewoon warm ervan. Ja. En het vruchtje moet nog beginnen, maar jongen, du hast het nu al warm. Weet je wat ik nu zo komisch vind? Du zegt de ganze tijd dat ze me niet versteest, maar du lachst wel immer, dus dan moet ze het toch wel verstaan, wa? Nou, Weet je, nee, maar dat is een veroordeling. Lu denken immer dat ze Kirchhoffsplat niet kunnen verstaan, maar die verstaan het wel. Ja, het is een kwestie van even in de kop de knop omzetten. Ja, als het zo langzaam en rustig kalt dan geeft Ja, het toch ik gewoon weet allemaal. tegen wem dat ik kal, dus Ja. tegen die kalligheid Gaat laat ik langzaam. zeggen. Ja, nee, dat is het Goed, goed. Clara Zuurbier. We gaan heel even een serieuze trap zetten, want uiteraard Clara Zuurbier is het alter ego van Jacques Vinders. Is er Jacques ook hier? Ja, dat is ook. Ja. Ja, dus Jacques kennen we ook het Ik ga woord. een beetje noemen. Gelukkig. Nou, ja, Jacques, wie ben zich ooit met Clara begonnen? Want inmiddels een succesnummer, met name in Zuid-Limburg. Er was Ja. heel veel optredens van mantelzittingen tot en met gouden bruiloften. Ja, ze hebben me over de soepkoel gevraagd. Waar de niet ook, daar weet ze wel nog. Ja, soepen, dat is allemaal leuk. Maar ik kom tegenwoordig in de ganse provincie en dat is ook heel leuk. De lui in Reuver verstond mij ook. Hè. Baxum City, overal. Maar wat houdt ze je vraag? Ja, wie ze ooit ontvangen is. Oh, aan de Jacques houdt ze Ja, het aan de vraag. Jacques, ja. Ja, het is begonnen eigenlijk als een typetje. We moesten ergens spelen, à l'improviste. En toen hou ik zelfgemaakte kleren aan. En toen heette die eigenlijk Es Manolala Zuurbier. Maar dat vond ik weer zo leuk. Het enige attribuut wat ik toen had, dat was de streek. De roze streek. En van daaruit is dat typetje eigenlijk allemaal verder gegroeid. Tot wat het nu is. Klaar. Ja, maar Clara is, wat ik net zag, van de humor. Af en toe ook van het hellere humor. Maar het is natuurlijk ook Jacques Vinders. Die jullie niet als Jacques Vinders tot dekker ook aan. Huur, wat ken ik nu eraan doen wat het Clara zegt? Nou, bijvoorbeeld... Nee, maar het is zo, hè. Jacques Vinders, die kan een heleboel dingen niet zeggen. Dat is Jacques Vinders van de chansons, van de liedjes, van de mooie politiek dingen. ook. Dat is wel met een andere. Maar Clara... Er komen nog meerdere Jacques Ja, ik moet oppassen dat het John afloopt met me. Hè. Nee, maar wat het Clara heel opzet, kan Jacques heel vaak niet zeggen. Clara kent er weer in, joh. Jacques is wat dat betreft wat meer binnen de perken. Hè. Maar Clara is eigenlijk een goedmoedige hoemel. Een goeie blutsch. Een jouw blutsch, Ja. die in verbazing en verwondering om zich heen kijkt. En met een positieve blik en daar het beste van wil maken. Want kijk, ik kom nu hem tegen, althans het Clara. En ja, dat is toch geweldig, heerlijk. Hè? Van zo'n moment kan Clara genieten. En dat spreekt het uit zo van, wat fijn, wat heerlijk dat ik hij bij u taf zie. En kunt het boezen, dan kunt het allemaal leuke lui tegen. Het benadert hem, maar het is toegankelijk, open, Ja. spontaan. Ja, Clara, of Jacques, ik weet even niet wat ik nu moet zeggen, maar is gestopt met lesgeven op school, hè, het beroep. En dus nu ook meer tijd voor nieuw materiaal. Vandaar ook deze nieuwe cd? Nou, ja, ik had 2 jaar geleden een cd gemaakt als Clara. En er hoor gewoon... ja, ik wil ook nieuwe dingen doen. Maar die moest allemaal vernieuwen. Die moest zich allemaal vernieuwen. Die moest allemaal andere dingen doen. Wat is hè. nieuw van nieuw dan? Wat is nieuw anders dan anders? Nou, zelf geschreven liedjes. Of liedjes die voor mij geschreven zijn. Hè. Zijn er jullie die specifiek kunnen zeggen van, hey, ik heb een nummer voor Clara? Of? Ja, tuurlijk. En du kent ook vele vragen, maar meestal dient zich dat aan. Ik ben geen carrièreplanner. Alles wat gebeurt, komt over mijn pad. Ja. En dan dacht ik nu van, ik wil een repertoire aan. Ik wil door vrolijke liedjes aan. Hè. Nieuwe vrolijke liedjes. Hè. En wat er gaat doen, dus een lekkere, aanstekelijke wals. En we kunnen op de 11 op het Friedhof doen. En ja, zoek het allemaal. En Clara is eigenlijk bezig met zijn kerstshows nu, hè, Ja, want die dat is eraan gaan hoogtepunt natuurlijk in komen. het einde van het jaar. En ja, en ik mag zeggen van ja, dat is fantastisch. Hè? Maar er komen echt lui uit de hele provincie naar Kerk, hoor. En die komen naar die show kijken. En ik toen het 3 keer, waarvan er 2 totaal uitverkocht zijn. De derde bijna uitverkocht. Ja, dat is toch fantastisch. Hè? Nou, ik zeg ook niet dat de rest van de provincie niet zou komen. Integendeel. Alleen, ik denk dat ook wel een beetje het stigmatiseren blijft hangen van ja, dit zijn van Kerkro en ik ken het wel allemaal volgen. Ik ga pas als Jacques Vinders een concert gegeven in Kessel. En dan denk ik zelf ook,
kunt dat over, hè? Want je hast toch immer zo die taalgrens. Hè? Maar het wordt prachtig, het wordt stil. De lui hadden het kunnen volgen. Daar had toch niet in je gevraagd. Wat zingt ze? Waar gaat dit over? Want muziek is natuurlijk ook beleving en passie. Hè? Ik sta heel vaak, wanneer ze een Portugese fado huurt, dan denken ze, boah, geweldig. Maar wat het ging over gezongen, geen idee. Hè? Maar ja, dat is hetzelfde als wie Rowanese ook succesvol kan zijn in de rest van Nederland. Ja, Geen Reinders. Het maakt niks uit. Het gevoel is belangrijk. Nou, het gaat, ik denk, Jacques Vinders had die stap niet gemaakt naar de rest van het land. Maar ik zou met gaan aanpassingen, want ook wanneer hij zit, dan kan ik eigenlijk niet Kerkrotsplat, wie Kerkrotsplat. Dan een beetje aanpassen is toch ook... Ja, maar mijn doel is over te komen. Ik wil jullie bereiken en benaderen. En mijn boodschap moet overkomen. En dan is de taal, die is ondergeschikt dan. Hè. Ja. Terwijl bijvoorbeeld liedjes is dat niet. Hè, want ik denk dat er prachtige mooie teksten zijn op mijn liedjes. Dat schreef ik zelf. Ik hoop dat de jullie het ook prachtig vinden. Maar dan is taal wel belangrijk. Want er is een dimensie erbij. Hè. Mensen dan ook nog weten wat ik zing. Is die omschakeling groot van Jacques naar Clara? Of is het eigenlijk... Dat is het niet. No problem, dan gaan we met Clara weer. Want Clara vanmorgen een paar cd's weggeven. En natuurlijk voor de cd-presentatie gaat toegang. Dus, wat Hast je al gezegd dat die is? Ja, zeg maar wanneer die is. Dat had ze nog niet gezegd. Dan moet ze aan de lui. Waar zijn de lui? De lui zijn daar, waar het lampje brandt. Even kijken, daar brandt het lampje. Door? Daar, rechts, ja. Dat is het ook lui, maar die zijn niet op televisie. Daar mag ik kallen. Door? Ja. Hallo, vrijdagavond had ik in het Staaterhuis een cd-presentatie. Dan doe ik de cd presenteren. Las ik luren daar. En dat is vrijdagavond om 8 uur in het Staaterhuis van Terwinselen, want ik had het gemütlich in klein gehouden. En ik had nog gezegd, verdut niet met entree, de lui had sowieso al weinig geld, dat kan er voor niks herinneren komen. Kan er een janse of een feest vieren met het klaar, ik doe nog zingen. Ik ga niet onderbreken, Clara. Je is me gewoon onderbreken. Ik ben met de lui aan het kallen. Mag alleen nog zeggen wat jullie moeten doen voor deze fantastische cd te mogen krijgen? Wenn ze dan zullen ze wel contact opnemen met u. Moeten ze een vraag beantwoorden? Ja, of zeker moeten ze groetjes aan Clara doen? Nee, dan moeten ze een vraag beantwoorden. Dan moeten ze zeggen wie deze jongeman van vuren en van hingen heeft. Van vuren en van hinger. En waarom? Goed, en waarom? Vooral waarom? Nou, mocht je weten wie Patrick van vuren en van hinger heeft en waarom? Has het verronnen. Oh, sorry. Stuur dan gewoon even een mailtje. Zeg nu je dat Johnny. Naar John, ja. Stuur een mailtje naar redactie@tvl.nl ter attentie van Johnny en van Clara en dan kun je het allemaal helemaal goed. Zing je een roelempje? Ja, die zijn ook al. Hier gewoon door. Door ze door. Clara, mag je hartstikke bedanken.